op weg naar, hopelijk, de Alpenboktor. Eén probleempje. Het stikt hier van de dazen. Zoveel heb ik echt nog nooit meegemaakt. Nu kunnen die niet steken, maar wel bijten. De plek waar ik deze Rosalia alpina wilde zoeken, bleek een compleet droge en open rivierbedding te zijn, met daarin enkele dode bomen. Grappig genoeg liepen er ook twee Duitsers rond, die op zoek waren naar hetzelfde iconische alpeninsect. Al vrij snel vond een van hen het eerste exemplaar. Samen genoten we van het schouwspel dat zich op de stam van de halfdode esdoorn afspeelt. Doe je hier, daar is een ganze runden, Rudi. Ja. Het gaat er dan ook. Ja, maar daar gaat Sonne jetzt auch wieder durch, wegen der Kopfkast runter her. Und oben ist Sonne. Aha. Ook was ik getuige van een duel tussen twee mannetjes. Dat ging er niet zachtzinnig aan toe. Van een van beiden werd een deel van de poot afgebeten. Wat fantastisch om dit insect en zijn gedrag op deze manier waargenomen te hebben.